Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Rabobank en Limburg Vak. Theater De Oranjerie in Remun is ook dit jaar tot de allerlaatste plek uitverkocht voor het Groot Limburgs Butenkampioenschap. 7 finalisten, afkomstig uit alle delen van de provincie, stond te trappelen om te mogen beginnen. Wem wordt de nieuwe kampioen? Kijk met naar de officiële samenvatting van de finale van het Groot Limburgs Butenkampioenschap 2019. We gaan beginnen met de eerste kandidaat van vanavond. En dat is de jongen die komt uit Boksum. En dat is John van Bilze. Zo zitten ze er bij ons ook bij in de gemeenteraadsvergadering. Maar wel in een sloopstandje. Ruik sticht dat ook hier? Die zweetlucht? Oh, maar niet voor mij, hè? Nee, ik ben niet vies van werken. Maar bij de gemeente hoor ik toch met werken toe dat ik er zin in krijg. En als ik zin krijg om te werken, dan word ik weer schoon totdat het weer over is. Hè. Maar ik kan het op vandaag ook allemaal niet meer volgen. Hè. Was het nog maar wie vroeger? Ja, toen hoorden we de klok niet 2 keer te verzetten. Nou, we lieten die altijd op dezelfde plaats staan, waar die altijd stond. Hoor zeg, een zootje bij ons gemeente. Ja, want als de gozen in het najaar naar het zuiden vertrekken, dan vliegen die op een ruk bij ons over het gemeentehuis, om die elend honger niet aan te overzien. En een volk bij ons op dat gemeentehuis. Want als je bij ons het gemeentehuis inkomt, dan zit je achter de receptie. Meer zo'n half deurkruk. Ja, we weten zoals zo'n ooibascule met een gezicht wie een graaftak. Ja, die heeft meer weg van de Volkswagen uit de jaren 50. Ja, want als die de luifel heeft uitgeklapt over de balie her. Foe. Want ik zag nog tegen hem, ik zeg op de oversteek van dicht, dan kind die nog een tig zonnepanelen op kwijt. Maar ik heb hier nu lang genoeg gestaan. Want het wordt langzaam tijd om op de kooi aan te gaan. Want maandagmorgen om 10:30 gaat de wekker alweer af. Ik ga al af. En we gaan weer met de tweede kandidaat vanavond. En dat is Henry van Genegen en de komt uit Zwartbroek. En Henry, dat brengt ons de buurt, Sjaak de Wegenwacht. Pietermas voor Sjaak de Wegenwacht. Dag of nacht, Sjaak de Wegenwacht komt je tegen langs Limburgse wegen. Moet je de auto doen, dan is het tijd voor een elektrische fiets. Heb je er ook een meneer? Ik zie je aan de batterie. Ik loop me een dag niet verknallen door pech gevallen. Op een lagere school door pech 6 keer blijven zitten. Bij dezelfde meester. Ik kan jou niet verder helpen. Zeg, ik ben blij dat ze er zelf met komt. Jij moet wat met je handen gaan doen. Zeg, weet ze dat zeker?
Iedereen zei, blijf er met een eind vanaf. Op sollicitatiegesprek vroeg een kerel, en wat zou u willen worden bij de koninklijke ANWB? Wegenwacht. En als ik u nu zeg, wegenwacht, waar moet u dan aan denken? Aan ons pap in een café. Jo ja, die zag ook, ik kom er zo aan. Meneer, wilt je even stoppen met bellen en veilig achter de vangrail gaan staan? Maar als wegenwacht hebben ze van die dagen dat de pech zich opstapelt. Voor de tunnel in Maastricht, daar staat die bus van André Reunie te walsen met de roken. André in paniek, meneer Stradivarius. Ik zeg, nou wat, meneer Viool? 150 jaar oud. Ik zeg, oh maar goed, dat het geen nieuwe is. Beetje verderop in de frietwagen op een vluchtstrook. Ik zeg, Anne? Ja, het lampje van een oliebrand. Ik zeg, ja, dan kunnen de bitterballen erin. Toen in de beerwagen van de Alfa, dus morgen laaien. Ik al mijn collega's gebeld, ja, weer aan de slager. Kregen hulp van alle kanten, het werd steeds gezelliger. Anderen hadden ze nog kerstsurgje voor de muziek. Die bitterballen kwamen hoe het vet. Jo, de stemming zat erin. En wat hebben ze dan toch een geluk, een pech te hebben, hè? Totdat de police kwam, zei de police, dat werd blozen. Ik zeg, joh, inderdaad, die bitterballen zijn verrekken, zei het. Beste pechvogels, pech of geluk, maak ik niet druk. De accu leeg, ik ben op weg. De motor slijt niet aan, ik kom eraan. Hebt gij nu klachten? Ja, dan moet je tot morgen wachten. Zo, we gaan verder met de derde kandidaat vanavond. En de Kimboet Meijel. En dat is Koen Verstappen. En Koen, daar brengt ons de buurt als ge ouder werd. Buitenmars voor als ge ouder werd. Goedenavond samen. Ik ben de renner van de jeugd van vroeger. Ja, een aspirant senior. Ik ben met pensioen en ik vind het heerlijk om wakker te worden en niet naar mijn werk te hoeven. Dat is zo lekker, dat doe ik wel 3 of 4 keer per dag. Ja, en als je ouder werd, werd alles minder. Alleen het vergeten, dat werd meer. En dat begint met het vergeten van namen. Dan vergeet je gezichten. Dan vergeet je om gulp dicht te maken. En tenslotte vergeet je gulp open te maken. Ja, en dan heb je een probleem. Ja, die veel dan nattigheid. Ja, en de geheugen werkt bij mannen en vrouwen verschillend. Als een kerel zich iets niet kan herinneren, dan zit hij, je kan er niet opkomen. En als een vrouw zich iets niet herinnert, dan zegt ze, het wil me niet te binnen schieten. Vraag me niet waarom. Nee, maar wat moeder natuur al ooit heeft geschonken, dat is door vadertje tijd al werd teruggepakt. Ja, ik zie dat bij veel van jullie ook al de garantie ervan af is. Maar voor gezondheid hoef ik ook geen zorg te maken. Dat heeft helemaal geen zin. Die geeft vanzelf achteruit. Ja, en als alles minder werd, dan moet je niet kijken waar je niet meer kan. Maar dan moet je kijken waar je nog wel kan. Dan ben ik eerder klaar. Ja, ik moet nog iets van mijn buurman vertellen. Die heeft pas een nieuw kunstgebied laten maken in China. Ja, dat is toch veel goede koper. En dan loopt je met water in de mond als je een hond ziet. In mijn jeugd waren Zwarte Pieten nog altijd gewoon zwart. Geen discussie. Sinterklaas als ZZP'er, dat kan toch niet? Zonder Zwarte Pieten. Die Zwarte Pieten zijn trouwens de enigste bootvluchtelingen die binnen 3 weken weer in hun thuisland zijn. Dat zijn ook de bootvluchtelingen die iets komen brengen.
En dat is een impuls voor onze economie. Voor mij mag die hier gerust 3 weken zwart werken. Zeg, wat er ook gebeurt, maar niet te lang getreurd. Zorg met wat humor en de lach. Voor plezier op elke dag. Blijf maar vesten tot het leest. En ben tenslotte blij dat je er bent geweest. Vul je een keer echt niet goed, dan moet je dit van mij onthouden. Vat dan s'avonds maar een jongen, dan ben ik 's morgens weer de ouwe. Vastelavond samen. Zo, en onze 4e kandidaat, de Kumboet Oostrum. Dat is Helga Cornelissen. En Helga brengt ons debuut Tanja Truckie. Buitenmars voor Tanja Truckie. Goedenavond, Remen. Hey, parkeer ik hier net, hè? Mijn volle wagen werken hier voor de orangerie. Heb je het gezien? Kunt me toen de Karel Fiddelaars naar buiten gerend? Vrouwke, wil ze de volle wagenwerkers uit de kank zetten? Want heel Limburg komt er zo aan. Ik zeg, man, Karel, maken we eens niet zo druk. Ik heb hem afgesloten. Hey, en trouwens, daar is echt niet zo'n werken meer bij. Hey, de meeste mannen kijken trouwens wel op, hè, als ik uit zo'n vrachtwagen stap. Dan zeggen ze, oh, zo'n klein vrouwke. Hé, maar mannen, jullie moeten toch weten dat lengte echt helemaal niks wil zeggen. Hè? Ik wil wat anders, wat vetters. Verkenchauffeur. Ik me gemeld bij Bart Kams in Oostrum. Hij zegt, dan ga ik maar als eerst stagiair lopen bij een verkensboer. Moest ik naar Karin en Martin Hoebe in IJsselstein. Hoe heb ik alles gedaan, hè? Hokken schoonmaken, voeren, zelfs kastreren. Hoe, maar dat is klote werk. Oh ja, er is echt geen bal aan. Nee, ik zeg zo tegen Martin, doet dat wel geen pijn? Nee, zegt hij, nee, als gewoon niet in de vingers snijdt niet. Moest ik hem ook nog helpen met kunstmatige insinuatie, hè? Hij zoekt zo'n putje met zo'n wit grij. Hij zoekt zo'n lang rietje. Stekt hij dat rietje zo in dat putje. Hey, en zuigt hij dat zo naar binnen. Hey. Doet hij dat achter bij dat veertje erin. En blaast het naar binnen. Hey. En toen moest ik. Ik pak dat rietje. Ik draai het hem. Ja, zegt die Tanja, dat ging best goed, maar waarom draaide je dat rietje nou eigenlijk om? Ja, ik zeg gewoon niet aan dezelfde kant als ook blazen. Hoe god, Tiet. Ja, Bart, kom eraan. Goed, hier ga ik, Tanja Truckie. Ik vond het best wel schoon om hier bij jullie te schaften in deze prachtige ton. Onthaald, kleine vrouwtjes rijden goed. En geloofde jij dat niet? Rijd dan een keer met in mijn combi. Hoi, wel. En de volgende buurtrainer, de Kumboet Zusteren, dat is Bas van Eer. En Bas, de brengt ons debuut. Werk hebben is niks. Buitenmars voor werk hebben is niks. Op de werk? Ik zeg, ja jong, zeg gisteren zei ze nog tegen me geen vrienden gezet, dus niet toes maar. De baas de houdt totaal geen gezag, hè. Houd er zijn gebeurtje opgehangen. Ik ben hier de baas.
Op een gegeven moment komt er binnen gestuurd. We hebben dat bord weggepakt. Ik zeg, sorry jong, zeg, maar dat is 10 vrouw, zus komen halen. Hé jong, de baas, dat wordt echt zo'n patser. En dan, joh, zet er, ik heb me een nieuwe auto gekocht, zet er. Dat gaat in 3 seconden zitten. Gaat er van 0 tot 100. Dat is snel, hè? Oh, ik zeg, dat is toch niks? Ik zeg, je bent een fit stijspersrap. Ik zeg, wanneer een dag tot 4:30 werken, ben een 4 uur in de kooi. Ik zeg, let's tegen hem, ik zeg, ken ik een paar uur eerder even? Zeg, de vrouw die wil met mij gaan winkelen. Niks ervan, zei er komt niks van in. Ik zeg, dank je jong. Ik zeg, ik wist wat ik op dich was rekenen. S'morgens met werkoverleg komt er binnen, zet er jongens, zet er, hup, je het gehoord, zet er. Uw manager is afgelopen weekend overleden. Ja, ik zeg, ik loos het in de gezet, maar ik zeg, wem is met hem nog meer overleden? Zet er wie meenste? Nou ja, ik zeg, in die advertentie van het werk stond, met hem verliezen we een van onze beste medewerkers. En maar u, werk hebben, dat is niks, hè. Maar werk zoeken. Hier, advertentie, gezocht, wanted, staat erbij, hè. Financieel directeur bij L1. Skills. Draag zorg voor een verantwoorde besteding van 11,1 miljoen subsidiegelden. Enige kennis van de Limburgse cultuur is een pre. Ja, daar moest ze toch eerder een gek voor vinden, hè? Vroeg zich af wat voor brandhout dat er nu gezeten heeft. Hier nog zo'n advertentie. Spoedklus. Cameraman gezocht. M/V. Moet filmen. Dagblad de Limburger. Oeh, ik moet laten gaan. Sluitingstermijn 11 januari 2019. Dankjewel u. Je wordt super. Dankjewel. En we gaan verder met de volgende kandidaat en de geboet Neer. En dat is Ton Klaassen. En Ton de Brunk biedt Teunke het problemen. Pietermars voor Teunke het problemen. Alweer een probleem. Ja, wie ik juist hierher kwam, toen had ik een probleem. Want er kwam er een politie achter me aan. Die luidt me stoppen. Komt je onnozelen naar me heen. Du rijdt 250 kilometer per uur, zegt er. Ik zeg, 200. Ik heb die wagen pas een half uur. En daar ben jij gewoon nog een baan kapot. Wie kwam dat, zegt er? Ik zeg, ik ben over een cognacfles gereden. Hoe loogt die dan, zegt er? Zegt hij, de man nog in de tas. Ja, maar mijn vrouw die heeft ook een probleem. Die heeft een stofwisselingsziekte. 4 keer per dag moet hij een kleedje aan. Ja, en voordat ik dan met kon trouwen, had ik nog een heel probleem met zo'n moeder. Moest ik dan met gaan wandelen. En toen zei ze, Teunke, wie veel geld heb je? Ik zeg, 50.000 euro. Oh, zei ze, dat is goed. Dat heeft mijn edel terug ook. Ik zeg, dat heb ik er al bij geteld. Ja, en de vorige week had ik toch tuinpijn, hè? Oh, die gaat tuinpijn ik naar de tandarts en die heeft mij tegen getrokken zonder te verdoven. Oh, dat die pijn, hè? En wie ik naar buiten leefde, ging de telefoon. Was het mijn vrouw en die vertelde me dat schoonmoeder een been gebroken had. Ik zeg, maar ja, nog een doen, hè. Poen, nu ik niet kan lachen. Oh,
ja, en misschien ben ik ook nog naar de dokter geweest. Die zegt ook nog, zeg dokter, mijn vrouw en ik hebben doktertje gespeeld. Dat is toch schoon, zegt er. Zeg, zo schoon is het niet als je eerst 54 minuten in de wachtkamer moet zitten. Tuinke zegt, de rekeningen die ik naar de geerstuk, die komen de ganse tijd terug. Ik zeg, de pijn in de rug ook. Zo zeg je het wel, mensen. Het tuinke het met zijn problemen wel eens zwaar. En nu is er weer met klaar. En als je mij niet wilt geloven, dan vraag je het aan mijn vrouw. Die kan het beamen. Vastelavond samen. Zo, we gaan weer met de zevende kandidaat en de Jonkenboet Meersen. En dat is Erik Rek. En Erik, dat brengt ons de buurt Reddingsbrigade Limburg. Pieter Mars voor de Reddingsbrigade Limburg. Geer rooit nooit. Bij Mixers heeft gebeld. De directeur van L1. Hij zegt, is het een bitteke gezellig in de oranjerie? Ik zeg, een bitteke? Ik zeg, het is niet te filmen wat hier vanavond los is. Ik werk namelijk als fulltime strandwachter op een prachtig strandje langs de Maas. Naakstrand, de Droge Mossel. Het leukste naakstrand van Limburg. Ja, het heeft niks om het lief. Maar dat maakt geen fluit uit. Want het is nog rete gezellig, jong. Het is juist dat serie Baywatch. Je weet wel, van Pamela Anderson, ja. Ja, mijn vrouw die liegt op haar. Die heet ook Pamela. Nee, ik heb de vrouw leren kennen op het werk. Ja, die komen in een keer poedeltje naaks over het strand geparadeerd. En toen moest ik gelijk denken aan de wijze woorden van mijn opa. Jong, pak dich nooit een vrouw die de broek aan heeft. Hey, maar van werken bij de Reddingsbrigade Limburg uiteraard met een compleet team. Inclusief reddingshond. Een incontinente Schotse border collie. Plassie. Dus ik ren weer terug naar de EHBO-post. Struikelig toch niet over de snorkel? Ik trek dat uit het zand. Ik zeg, van waar is deze snorkel? Weer dat manneke. Je zit er van mijn opa. Zaliger. Ik zeg, jong. Ik zeg, en wie lang is opa dan al doet? Hij zit er niet lang. Hij zegt, vrouwen hem daar ingegraven. Maar dit heb ze hem de lochpietroet getrokken. Dus ik zeg, Annie, Plassie, snel. En Plassie heb ik ons gelijk te graven. En godzijdank wordt Annie juist op tijd met reanimeren, inderdaad. Ik zeg, meneer, sorry. Dit was echt niet de bedoeling. Ach, jongzetter, niet erg. Zandrover. Weet je wat trouwens ook lullig is? Als de strandwachter tijdens een reddingsoperatie die een eigen zwembroek verloren is. Hey, en als dan uitgerekend moeder overste aan de rand van het water een boek zit te lezen. Ja, dan zeg je toch met me eens, dan is het geloof naar de haaien, inderdaad, joh. Godzijdank komt er juist zo'n plastic ummerke voorbij gedreven. Je weet wel, van Remia frietsaus. Ik denk, dan houdt ze zich dat tenminste voor het allerheiligste. Ik zeg, aan moeder overste, leest u het Oude of het Nieuwe Testament? Nee, mijn zoon, ik lees het boek Hoe leer ik gedachten lezen? Ik kan precies zien wat jij nu denkt. Zeg, vertel. Ze zegt, jij denkt dat er een bodem in dat emmertje zit. Dus ik ren weer terug naar mijn EHBO-post. Waar zit er?
Frans Teunis. Zo'n blauw oog. Ik zeg, Frans, wat is gebeurd? Ja, zegt hij. Mijn vrouw. Ik zeg, die vrouw? Ja, zegt hij. Ik zeg, nou, ik dacht dat die althans een weekendje met vriendinnen op Parijs was. Ja, zegt hij, dat dacht ik dus ook. Leef lu, voordat ik gaan, wil ik toch nog het tegen u zeggen. Of beter gezegd, probeer je het uit te leggen. Want er wordt niks gezegd dat ze het leven niet al te serieus moest nemen. Maar wordt het nu een keer te vuil, kom dan eens lekker bij mij zwemmen. Want zwemmen, dat is juist wie vastelavond vieren. Als ze het eenmaal kent, dan zal ze het nooit meer verliezen. Dus zing, spring, dans en geniet van die rood-geel-groene kleuren. Want wie dekser tot ze vastelavond viert, wie ouder tot ze uiteindelijk zal zweuren. Vastelavond samen. Ik zal dus nu nog één voor één even noemen. Dan kan de camera ook erop gericht zijn. Dan kunnen ze nog eens zien wie dat allemaal horen. En hier kan ze nog eens een daverend een fijn applaus geven. We beginnen met John van Bilze. Henry van Genegge. Koen Verstappen. Helga Cornelissen. Bas van Eer. Tom Klaassen. En Erik Rek. Dan zal ik nu weer overgaan naar de uitslag en we gaan beginnen met de nummer 3. De derde plaats. Want je zit vol spanning, denk ik. Je durft nog niks meer te zeggen. Op de derde plaats is geëindigd met 68 punten. Titel van de buurt is Tanja Truckie Helga Cornelissen. Op de tweede plaats is geëindigd met 84 punten. Henry van Genegge, Sjaak ten Wegenbach. De kampioen van 2019 is geworden met 88 punten. Welkom dus niks Bas van Eer. Dan geeft die 3, maar ook voor die anderen natuurlijk, nog een fantastisch applaus. Daar staan ze, de 1, 2 en 3 van 2019. Geweldig voor hen. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Rabobank en Limburg Vak.